De strafzaak rond pornoactrice Stormy Daniels is eigenlijk Trumps minste probleem. Er zijn een hele hoop strafzaken die nog veel schadelijker voor de oud-president zijn en die ook zijn toekomstige presidentschap echt in gevaar kunnen brengen. I'm not surprised to see the indictment come. I do think it's a sad day for our country in terms of sort of the turmoil this is going to cause. We praten met de Republikeinse politicus Amy Edmonds. I voted for Trump twice. I'm a former state legislator. Been involved in politics most of my life. Ze volgt de onderzoeken naar Donald Trump op de voet en heeft er een dubbel gevoel bij dat hij nu is aangeklaagd. You know, most of the folks in this state, and I think as we've seen from the polling, are concerned that this is a witch hunt in the sense that, you know, these are very old charges. I don't know that it necessarily stems towards a deep sympathy to President Trump. I think more it's a dread of we're headed down the wrong path and we just keep going in the wrong direction. That this is setting up a precedent that's very bad for the country. Ze is vooral bang dat nu de eerste aanklacht een feit is, er snel meer zullen volgen. Yes, absolutely. This is now that it's the precedent has been broken, I think it'll be much easier for them to do it. And that's really the bad thing. Because ultimately it's going to politicize politics and bring our justice system in. And the more that we erode the American people's trust in our institutions, the more destabilized we are as a country. Prosecutorial misconduct is their new tool, and they are willing to use it at levels never seen before in our country. We've had it. But we've never had it like this. Maar heeft Trump gelijk dat er sprake is van een heksenjacht? Of is het juist goed dat zelfs een oud-president vervolgd kan worden? Dat vragen we aan Kenneth Manusama, die alles weet van het Amerikaanse rechtssysteem. Je moet ook bedenken, Amerika is natuurlijk ook gebouwd op het feit dat er geen koning meer is, geen keizer meer is die boven de wet staat, die alles kan doen wat hij of zij wil. Nee, Amerika is gebouwd ook op de rule of law, dat geen enkel mens boven de wet staat en dus ook een president niet. En het feit dat dit de allereerste keer is dat een president strafrechtelijk wordt aangeklaagd, wil niet zeggen dat het ook nooit zou moeten gebeuren. Zeker niet als we die achtergrond van Amerika in ons achterhoofd houden. If he's broken the law, he should take responsibility and pay the cost for that. Everyone should. I mean, there no American should be above the law, including a former president. So I can't say that no, he shouldn't have been. These charges shouldn't have been brought forward if he's broken the law, but he'll have his day in court. Maar de vraag is wel of de zaak rondom Stormy Daniels zo'n historische stap rechtvaardigt. I don't think it's going to be a solid case. I think it's going to be an indictment without a conviction. Want eerlijk is eerlijk, er lopen andere onderzoeken die misschien nog wel belangrijker zijn. Zaken waarvoor Trump echt moet vrezen, die hebben te maken met de bestorming van het Capitool op 6 januari. Maar denk bijvoorbeeld ook aan een strafzaak in Georgia over verkiezingsfraude. En dan is er nog het achterhouden van geheime documenten in zijn buitenverblijf in Mar-a-Lago. Ik kijk vooral eigenlijk uit naar de Mar-a-Lago documentenzaak en de Georgia-zaak eigenlijk. Want waarom kijk je vooral daar naar uit? Ik kijk uit naar de Mar-a-Lago-zaak omdat ik denk die heel erg belangrijk is als je het kijkt vanuit het perspectief van buitenlandse politiek, vanuit de nationale veiligheid. Dat gaat dus eigenlijk om meer dan alleen maar de persoon Trump. Dozen vol met staatsgeheimen staan bijna 2 jaar lang onbewaakt opgestapeld in een voorraadhok in Trumps buitenverblijf. En dat is een zaak die juridisch veel makkelijker rond te krijgen is. Er zijn gewoon documenten gevonden. Er is heel veel meer bewijs over wat hij wel en niet heeft gedaan. You know, I have to wonder and think just from the things that are happening that his taking classified documents to Mar-a-Lago might be a bigger problem for him in the end than these old 7-year charges. Minder makkelijk rond te krijgen, maar wel fundamenteel is het onderzoek naar mogelijke verkiezingsfraude in Georgia. Wat allemaal draait om dit telefoontje van de president. Well, Mr. President, the challenge that you have is the data you have is wrong. Look, all I want to do is this. I just want to find 11,780 votes, which is one more than we have. Het lijkt erop dat de woorden ook redelijk vanzelf spreken. Dus ik denk dat die zaak erg belangrijk wordt en voor veel mensen veel aansprekender zal zijn. Maar hoe aansprekend ook, deze zaak is juridisch wel veel moeilijker rond te krijgen. Nou ja, je moet zijn woorden gaan interpreteren. Hij heeft gezegd van, ik wil alleen maar 11.780 stemmen vinden. Nou ja, dat kan je op allerlei manieren gaan interpreteren. Hij was ervan overtuigd namelijk dat er fraude zijn gepleegd. Dus je zou het zo kunnen uitleggen, zo kunnen interpreteren, dat hij zegt van, ga nou even terugkijken, ga opnieuw tellen. En het enige wat ik nodig heb is 11.780. Maar het gaat op basis van de veronderstelling dat er fraude is gepleegd. En dat die fraude als het ware ongedaan moet worden gemaakt. So tell me,
Brad, what are we going to do? We won the election and it's not fair to take it away from us like this. De zaak die uiteindelijk alles overstijgt is en blijft het onderzoek naar de bestorming van het Capitool. Een rechtstreekse, ongekende aanval op de Amerikaanse democratie. Maar ook meteen de meest ingewikkelde. De rol van Trump in de bestorming van het Capitool vind ik eigenlijk nog wel de moeilijkste. We're gonna walk down to the Capitol. Ik denk dat voor heel veel mensen spreekt het aan van er was een speech, opruiende taal wellicht, en een bestorming van het Capitool. En om de causaliteit tussen die twee te maken, dan moet je dus inderdaad ook weer in het hoofd van Trump gaan kijken. Dan moet je zijn woorden, zijn speech die hij gaf, moet je heel erg gaan waarderen. En ik denk dat het een zwakke plek is in deze hele zaak. Ik denk dat het juridisch zwak is. Hoe dan ook ligt Trump dus van alle kanten onder vuur. En ook al hoeft hij in de zaak rondom Stormy Daniels nog niet voor zelfstraf te vrezen, dat kan snel veranderen. Bij andere strafzaken, zoals de verkiezingsfraude in Georgia, kan hij wel degelijk achter de tralies verdwijnen. En belangrijker nog, dan kan de rechter ook oordelen dat Trump zich überhaupt niet meer verkiesbaar mag stellen voor het presidentschap. En dat zou pas echt een probleem zijn voor de oud-president. I don't think it's a good thing, mainly because I believe that the more we keep Donald Trump in the forefront, the more television he has, and the more that he is allowed to call himself a martyr, the more he's going to get sympathy. In een democratische rechtsstaat staat niemand boven de wet. Je wil ook niet dat een president, zodra hij president is, zomaar alles kan doen wat hij of zij wil. Er moet duidelijk verantwoording kunnen worden afgelegd nadat de president uit het Witte Huis is. Maar de juridische en politieke realiteit die kruisen elkaar hier. En het is maar de vraag wie er uiteindelijk als winnaar uit de bus komt. Obviously, I mean, he's made it very clear in his political aspirations that he's going to use this. He will fundraise off of this. He's very good at that. And obviously, this throws him in the limelight. We're going to see he's going to be in the news cycle all next week, continuously.